Zeg maar. Nee, het was niet goed. Bring je bus op post. Kijk eens. Ik heb net op die bank. Kijk eens. Kom. Ja, zet goed naar huis. Ja. Dat is toch goede nemen. Ik kom bij schoen gemaakt. Wil ik net aan. Dan komt het achter mij aan. Mima, kijk je Mima, man. Dat is aan mijn moe, Mima. Kom, ga ik erbij. Ja, Mima. Hela, actieklankie. Wie jij mij kan de moeren? Ken je mij kan? Kijk je, nu kan spelen. Zij kennen mij niet. Zij kennen mij niet. Kijk je, hij wil gewoon met een maatje spelen. Hij speelt met een paas, hoe hou je van mij? Ze kennen van mij, maar ze moet mij kan. Daar gaat het dus zeggen, laat de mij kan waar ik geen boss in moet doen. Hé, waar hij kan mij? Hij kan hoe de moe. Hij kan niet voor jou niet. Ja, kan een boer met aan toe. Boer van voor jou met aan toe. Als je dit, dan zeg ik maar. Nou, ze gevoerd is dan al als een boer, nee. Nee, met aan toe. En nou mijn makelen bij man. Ga naar. Wat zijn die bewijs mij? Mama, dank voor de commerce. En alsjeblieft, we gaan eens hier. Mama, nu ik kan het maken. Mama. Je komt naar de vuur. Ja? Zij wil mij kan. Dat is zo maken. Zij wil mij kan. Dat is ook de maken halen. Mij kan het met zijn doos laten zeggen. Zij was een goede bij de school. Hij komt tijd voor mij verder vandaag. Als zij graag mee kan. Lollet. En ik wil een foto. Moet nog relatie. Zij kan ook maken. En als ik het gewoond is, wil ik ook wel spelen. Men ja.